Ook onderdeel van mijn identiteit. Ik heb zelf deels Curaçaose roots, dus het gaat me natuurlijk heel erg aan wat hier gebeurt. Natuurlijk ben ik dan ook bezig met hoe kan ik een bijdrage leveren op sociaal gebied, economisch gebied, maatschappelijk gebied, door middel van mijn deelname aan het Europees Parlement. Als je het hebt over inclusieve politiek, dan is dat voor mij inclusieve politiek. Vind ik het heel erg belangrijk dat iedereen die mee kan stemmen en dus ook meedoet, want hier kan ook gestemd worden, dat die dan ook voelt en ziet en ervaart waar de Europese Unie goed voor kan zijn. Kijk, D66, en daarom ben ik zelf ooit lid geworden van de partij, staat voor gelijke rechten voor iedereen. Dus al vanuit die gedachte vinden we het gewoon heel erg belangrijk dat de eilanden ook de aandacht krijgen die ze verdienen. Op sociaal, economisch, maatschappelijk gebied, maar ook veiligheid. Neem nu ook de kwestie met Venezuela. Ik en ook mijn collega's van D66 zijn van mening dat Aruba, Bonaire en Curaçao het helemaal niet alleen zelf moeten oplossen of met elkaar moeten oplossen. Wij zijn juist van mening dat we daarin moeten ondersteunen. En dat is ook de reden waarom ik aan het begin van mijn mandaat in het Europees Parlement ook meteen actie heb ondernomen. Ik heb een resolutie samen met andere Europarlementariërs ingediend. Die is aangenomen. En die resolutie gaat over de kwestie in Venezuela. Dat we op allerlei vlakken ook ondersteuning moeten bieden. Met name op humanitair vlak, diplomatiek vlak. En wat ik daar zelf aan heb laten toevoegen is dat de situatie in Venezuela een enorme impact heeft momenteel op de regio hier. Dus op Aruba, Curaçao, Bonaire. Nou, positief is dat die resolutie dus in die hoedanigheid, in die vorm aangenomen is. Waardoor dus ook de impact op de regio hier is erkend. En daarop volgend heb ik een brief geschreven naar de Europese Commissie met de expliciete vraag voor ondersteuning in termen van fondsen, maar ook in termen van mensen en expertise om de situatie controleerbaar te houden. Ik heb natuurlijk al heel snel gereageerd en ik heb natuurlijk al aan de Europese Commissie nu zo snel mogelijk om een plan gevraagd. En ik heb ook gezegd, nou, als jullie dat niet kunnen leveren, dan wil ik een plan B. Ik zal deze week ook inderdaad met Finex spreken. Dat staat op het programma. Ik ben al op Curaçao geweest. Ik kom daar over een paar dagen weer terug. Ik ga ook nog naar Aruba. Uiteraard zal de kwestie Venezuela met verschillende mensen worden besproken en organisaties. En ook in de aanloop naar de resolutie heb ik natuurlijk ook mensen hier in de regio geraadpleegd. Van, goh, wat is het beste om te doen? Wat kunnen we eventueel nog toevoegen? Waar hebben jullie behoefte aan? Wij hebben als partij ook gezegd dat het gewoon belangrijk is dat mensen op een goede en een makkelijke manier gebruik kunnen maken van hun stemrecht. Wij zijn nu onderzoek aan het doen vanuit de partij ook naar wat we met die registratieplicht kunnen. Ik hoop dat het in de toekomst of niet of het in een andere vorm is, in een vorm waardoor mensen gewoon veel makkelijker gebruik kunnen maken van hun stemrecht. En ik heb nogmaals ook in de campagne gezegd dat ik geen voorstander ben van hoe nu die registratieplicht ingevuld is.